Dag Sien. Ik zie in school tegen Antwerpen. Ja. Insecten. Alsjeblieft? Ik voel twee insecten op je rug. Kan dat? Ja. Vlinders. Souvenir? Ouais. Een moto. Oranje. Pas erop. Zie je niet? Oui, oui, bien. Je hebt een vriendin. Julie de... Met wit. Ja. Een boeiend liefdesleven. 3, 4... De vierde, daar zei ik meestal over, dus dat weten niet veel mensen. Hoe is het spierfeur? Maison rouge, balcon, blanche. Ja. Ik zie geld, ik zie transacties, maar ik ken je rekeningnummer van buiten. Ik denk dat ik het wel weet. Die staat wel negatief op je bankrekening. Ja? 97. Last month, you spent €200 on alcohol. Vorige maand €300 aan kleding gespendeerd. 8, Ja. 5 voor een huis dat van eigenaar gaat veranderen. €270.000. Ja, eigenlijk. 41. Ja. Serieus? Ja, dat is veel. Oh my god. Oh man. Ah, dat vind je eng.